Suriname heeft haar eerste conceptnood ingediend tijdens de Conference of Parties, COP28. Dit staat in lijn met de hulp die de Green Climate Fund, GCF, biedt ter realisatie van projecten voor het tegengaan van klimaatverandering. Het ingediende concept behelst de verschillende strategieën die kunnen worden gebruikt voor het uitvoeren van projecten die te maken hebben met het tegengaan van klimaatverandering onder correcte begeleiding. De GCF is niet alleen voordelig voor de overheid, maar eveneens voor verschillende organisaties die in lijn staan met dit doel. Directeur Milieu van het Ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu, Ritesh Sarju, gaat in op het ingediende concept. De GCF geeft elk jaar, los van de 10 miljoen dat ze nu beschikbaar stellen, up to $1 million om zich aan landen om zich voor te bereiden. We hebben 2 jaar geleden gebruik gemaakt van die window. En we hebben dus nu voor de agriculture in samenwerking met de FAO een conceptnood kunnen ontwikkelen en dat ook ingediend. Dus dat is een hele goede stap die we hebben gemaakt. Dat is een CEP, het moet gaan in de orde van $23 miljoen. Een project van 33 miljoen die we voor de agriculture willen uitvoeren. En dat is niet gewoon studies doen, maar echt uitvoeren. Sarju besloot met de uitleg over de uiteenzetting die het ministerie zal gebruiken voor het welslagen van het project. Met het oog op het halen van de vermindering van de gevolgen van klimaatverandering, tracht het ministerie de nodige projecten daarvoor te blijven uitvoeren.